Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door gemeente Lingewaard. Niet voor de koud en bambaloe, reis je recht door zon en regen langs de wijde wereldwegen. Niet voor de koud en bambaloe, maak er van hun leven weer een ratje toe. Hallo, lieve kinderen. Vandaag hebben Mamalou, Kluk en ik weer een bijzonder avontuur beleefd. Al dagen reden we door groene weiden, langs brede rivieren en door prachtige heuvels. We waren met onze wiebelwagen op weg naar een wel heel bijzondere plek in Lingewaard. Weet je, Dodododo? Soms dan vragen kinderen aan mij: Pipo, waarom ben je kloon geworden? Ja, precies. Omdat ik nu eendermaal geboren ben als kloon. Net als jij geboren bent als ezelsdier. Ben ik geboren als ezelsdier? Zo domkoppig ben ik toch niet? Nee, Kluk. Dodododo is een ezeldier. Oh, en ik ben geboren als indiaan. Hoewel ik vroeger geleden iets anders wilde zijn. Oh ja? Wat dan? Een ridder. Oh. Ridder Kluk. Zijn we er bijna? Bijna. Kijk. Oh. Aha. Daar staat mijn rijdend goudmijntje. Oh, Pipo, kijk. Een echt kasteel. Wonen daar nog echte ridders en prinsessen? Er schijnt een baron te wonen. Een baron? Wat is dat? Een baron is een meneer van adel. Ja, hij woont in een groot huis met vaak een nog grotere tuin. Oh, en hij mag net als de koning een kroon dragen. Ze gaan naar het kasteel. Daar woont de baron. Het schijnt dat die schat hemeltje rijk is. Hoog tijd dat die baron en ik eens vriendjes worden. Ja, want vriendjes delen alles. Eten en geld. En met dat geld kan ik Pipo terugkopen in mijn circus. Wat is het hier ooglievend mooi. Maar waar is iedereen gebleven? Het is net alsof hier niemand woont. Maar kijk dat bord. Verboden om te lachen. Nou, daar heb ik nog nooit van gehoord. Een plek waar het verboden is om te lachen. Ik vind dat je altijd mag lachen. Waar je ook bent en zo hard als je kan. Sappe de flap, zeg. Ja, maar er is hier iemand die dat niet wil. Laten we aan de baron gaan vragen wie die nare regel verzonnen heeft. De baron woont daar, denk ik. Wat is je Kluk? Dit is hardhout. Snap je? Ja. Hardhout. Hebben jullie die beurden niet gezien? Beurden? Hij bedoelt de borden. Waarom zullen hier nog te lachen? Het is hier verboden te lachen. Upgehuppeld. Upgehuppeld? Opgehoepeld. Maar wij willen de kinderen juist laten lachen. En glimlachen. Nee, is nu. Hè? Ik heb trouwens een hekel aan het circus. Wat een rare vogel. Vogel? Vogel. Vogel. Ja, in plaats van vogel. Ja. En wat jammer nou. Geen voorstelling. We laten ons toch niet wegjagen door zo'n chagrijn. Ja, maar inderdaad, Mamalou. We zullen hem niet lastigvallen, maar in de kasteeltuin kunnen wij best een voorstelling geven. Yes! Ja! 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 Dikke deur. Wat doet u nou? Nou, Pipo. Mamalou, wat toevallig. Ja, ik was juist op weg om een bezoekje te brengen aan mijn vriend. Uw vriend? Ja, de baron. Is die chagrijnige man uw vriend? Ja, hoezo? Nou, omdat hij helemaal niet van circussen houdt. Oh nee? Is dat zo? Ja, ik moet er weer vandoor, hè?
Hij wacht op me. Waarom geloof ik dikke deur toch nooit? Wie bent u? Goedendag. Mijn naam is Dikke Deur en ik zou graag uw vriend worden. Mijn vriend? Dat gaat zomer niet, hè? Zomer? Zomer. Oh, zomer, ja. Zomer. Zomaar? Oh ja, nee, dat gaat ook zomaar niet. Nee, wat wilt u dat ik daarvoor doe? Ja, zorg er eerst maar eens voor dat die kleun en die vrouw en die indiaan hier verdwijnt. Ah, Pipo. Nog met alle plezier. Oh, dag hoor. Dag. De geur. Nee. Zo. En hoe was het bij uw vriend? Oh, geweldig gezellig. Oh, hij vroeg me ook om jullie te laten vertrekken. Van ze allemaal nooit niet. Wij zijn hier om de kinderen te laten lachen. Oh ja? Nou, ik vraag het één keer vriendelijk en de volgende keer niet meer zo vriendelijk! Die meneer zal ik nooit begrijpen. Ik ook niet. Oh, oh. Eén. Twee. Eén. Twee. Drie. Ah, prachtig schoon. Eén, twee, drie. Jakkers. Ik lach niet. Ja. Drie, twee, één. Geweldig! Wat zien jullie eruit? Wat is er gebeurd? Ik denk dat jij ons dat wel kunt vertellen. Doe geen vermoeite. Wij zijn hier weg. Stop. Blijf alsjeblieft. Pardon? Ja, ik heb voor het eerst van mijn leven gelachen. Ik nodig het heulen tot op buiten. En ik dan? U bent toch mijn vriend? Ja, inderdaad. Dan heb ik een heel leuk klusje voor u. Ah. Schappende flap, zeg. Het tintelt in mijn tenen, het kriebelt in mijn kop. Ik heb wiebelende benen, het houdt ook niet meer op. Van billen wil ik zingen, het zit al in mijn mond. Dit liedje staat op springen en nu vliegt het in het rond. Ik ben een clown, dit is mijn grote lachhit. En als je mee wil lachen, doe me dan maar na. Het is heel makkelijk te leren en op je kop te keren. Nee. Ha ha ha, dus zing maar mee. Van je la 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 la. Ik ben een clown, dit is mijn grote lachlied. En als je mee wil lachen, doe me dan maar na. Het is heel makkelijk te leren en op je kop te keren. Dus zing maar mee. Van je la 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 la. Soms heb je een verdrietje met een traantje op je wang. Ja, zing dan zacht dit liedje. De flap, je voelt je snel wat beter, want lachen is gezond. Ik ben een clown, dit is mijn grote lachlied. En als je mee wil lachen, doe me dan maar na. Het is heel makkelijk te leren en
en op zijn kop te keren. Dus zing maar mee. Van je la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ik heb ook altijd pech. En zo, lieve vriendjes en vriendinnetjes, kwam alles toch nog goed. Zie ik jullie snel weer? Dag vogels, dag bloemen, dag lieve kinderen. Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door gemeente Lingewaard.